pers die is waarschijnlijk dezelfde, even het hele kapeltje weg, dan degene waar dat oude document waar Frans net wat van liet zien opgedrukt is. Je moet je voorstellen, Johannes Gutenberg die bedacht in 1450 hoe je met drukletters een document snel kon vermenigvuldigen. Die had een houten pers. De techniek die hij toen gebruikte is exact hetzelfde als bij deze pers. Het is vrijdagochtend en ik kijk eventjes naar mijn documentje wat gedrukt is. Gisteravond laat. Ja, het ziet er prachtig uit. Het is helemaal gelukt. Op mooi papier. Ik ga zo meteen verder op de Albion Press. Het is hier in het atelier een bende van Jewelsen. Ik ben hier gisteren tot heel laat doorgegaan. Ja, nu staat Albion Press klaar om de druk over te nemen. Want op deze pers moet het document gedrukt gaan worden. Het zetwerk zit in de Albion Press. En ik ga ineken. Kijk, dit is de ellende als je geen tinpanen of frisket hebt. Dat is een kwestie van gokken. Kracht zetten. Dat is dus wel met deze pers, het is echt krachtwerk, hè. Wauw. Dit is het resultaat. Het zijn een heleboel documenten. Hoeveel precies weet ik niet. Ik had er 100 vellen. Er zijn een aantal misdrukken gemaakt. Dus dan moet ik even uit gaan rekenen, uit gaan tellen. Dan moet ik ze gaan nummeren. En ja, dan is het echt helemaal klaar. Om mijn verhaal goed te vertellen moet ik eigenlijk beginnen bij het begin. Ik was 12 jaar, toen kwam ik bij een oom en tante hier in Axel. En toen kreeg ik van hen voor mijn verjaardag het boekje van Johan de Vries. Het spookte in Zeeuws-Vlaanderen. En als kind was ik daar dus eigenlijk helemaal onder de indruk van. Het boekje heb ik helemaal grijs gelezen. En op zeker moment kwam ik ook op vertelavonden, je hoort al die verhalen, je hoort vaak ook dezelfde verhalen. Eén algemene deler is eigenlijk dat al die verhalen zich afspelen in het verleden. Dus in het 18 Kruip ergens gebeurde er iets en dat wordt opgeschreven over de grote blauwe hond enzovoort. Toen dacht ik van, zijn er tegenwoordig geen spookverhalen meer? Leven die niet meer, de spoken? Toen dacht ik dus op een gegeven moment van, goh, ik ga eens kijken of ik een hedendaags spookverhaal kan vinden. Nou, die zijn er. Eén voorbeeldje. Bij ons in het dorp brandde op de eerste dag van het jaar, nieuwjaarsdag, onze kerk af. Dat was waarschijnlijk gekomen door vuurwerk, er was meteen een verklaring voor. Men ging onderzoeken naar de brandoorzaak. Dat wordt altijd gedaan, door de politie, door de verzekeraar, etc. Dus ze kwamen er dus niet achter wat er nou eigenlijk de oorzaak van was. Ja, waarschijnlijk vuurwerk. Maar niemand weet het. En als je dan gaat vragen over de dag, dan denk je van nou, dat is wel een beetje een spookachtig verhaal. Ja, kletskoek, weet je wel. Nee, ga je s'avonds naar de kroeg, dan zit je er om nu of 10 als ze allemaal wat op hebben en je vraagt het dan nog een keer, dan komen de verhalen. Die zijn geweldig. Dus ik heb heel wat dingen op zitten schrijven. Ik had een hedendaags spookverhaal. Dat ga ik in boekvorm uitgeven straks. De reden waarom ik met deze persen werk is eigenlijk dat ik schrijf een verhaal over de streek. Een spookverhaal, een streekverhaal, gewoon een interessant verhaal. Dat is een heel creatief proces. Vervolgens ga je tekeningen maken, want bij elke pagina zit een tekening. Jullie kennen waarschijnlijk het boekje van de Drieling wel, dat is een mooi voorbeeld daarvan. Het zijn korte kleine verhalen met tekst en tekeningen en een schilderij. Dus je hebt aan de ene kant een heel creatief proces. Als dat klaar is, steek je dat in de computer, dan druk je op een knop en dan gaat het naar de drukker. Die drukt op een knop en die spuurt het boekjes uit. Dus er gaat iets mis. Ik vind het eigenlijk het hele creatieve proces niet onderbroken mag worden. Het moet op een of andere manier voortgaan. Toen koos ik ervoor om op de ouderwetse manier een boekje te gaan maken met een hand, met lode lettertjes. Dus lettertje voor lettertje, woord voor woord, zin voor zin.
Het is verschrikkelijk veel werk, maar het is wel heel dankbaar en heel mooi werk. Je gaat ook kijken, omdat je er zoveel energie in steekt, moet zo'n pagina wel heel mooi worden. Dus ga je kijken, wat heb ik allemaal nog voor mooie initiaaltjes liggen en een lijntje en een dingetje en dan maak je daar echt iets moois van. Wij ontving om te praten over deze vertelavond, zeg ik van, heb je het documentje nog gedrukt? En dan denk je, oh shit. Helemaal niet meer aan gedacht, geen tijd voor gehad, nee Frans, gaat niet door. Maar ik zeg van wit wegtrekken, dus het is iets van, het is eigenlijk wel zo gaaf om het wel te doen, maar het is giga veel werk. Voor zo'n document, wat je dus hier hebt, het zijn 27 blokjes tekst om het lied in de juiste volgorde te delen, verdeeld over 3 kolommen. Nou, over één zo'n blokje, één van die 27 blokjes doe je in een half uur. Het zetten van letters met een zethaak, ik had het graag willen laten zien, maar moet maar geloven hoe het gegaan is. Dat zijn 10 punten, dat is heel klein. En 10 punten letter op zwart op wit, dat lees je wel, maar een letter in lood lees je niet. Dus je moet eigenlijk een loopbrilletje opzetten en dan moet je dus elk lettertje gaan zetten in je zethaak. Dan doe je ongeveer een half uur over zo'n blokje. Dus reken maar uit, als je dus het hele drukproces erbij pakt, pak hem 2 weken, dan heb je op je gemak dat hele ding kunnen maken. Lettertje voor lettertje exact goed terugleggen in de kast. En dat gaat zo. Dit is een E, dit is een N, spatie. Dan krijgen we een H, een E. Het is een best wel tijdrovend klusje, maar het gaat lukken. Alleen op deze manier heb ik straks weer voldoende letters voor mijn verhaal wat ik nu wil gaan maken. Dus hier ben ik wel eventjes mee bezig. En ja, het is heel tijdrovend, maar het is niet anders. En voorlopig zal ik het ermee moeten doen. Dus zet je alles weer terug in je kast. Oh ja, drukkers hebben een hele rare naamgeving. Een kast met lades vol letters, dat heet een bok. En een la is een kast. Die lettertjes moeten terug, je moet weer een nieuw blokje gaan maken, en intussen ben je alweer een dag verder. En toen heb ik gewoon puur die oude tekst aangehouden. En hier en daar een kleine verbetering naar gebracht, waarvan ik echt van dus de tekst is echt vrijwel exact naar het document wat destijds verspreid werd. Ik heb ook helemaal dezelfde volgorde aangehouden. Je kunt hier bovenin zien het kopje. Hier die 3 regels en helemaal onderaan heb ik nog een klein regeltje gemaakt van het atelier Mauritswoerd, het waar ik voor werk. Dit document geworden. En als je goed kijkt zie je ook dat de letters er een heel klein beetje ingedrukt staan. Niet te diep, want dat hoort niet. Maar toch iets. Dus dit is geen printje. Dit is echt zo'n stuk handwerk. Wat met zilver zorg, toewijding, zweet en tranen bij elkaar gekregen is. In die ene week heb ik dus die hele stapel kunnen maken. En ja, dat is mijn verhaal.